Kijk, laat in eender welk gezelschap het woord Canada vallen en je mag er zeker van zijn, meteen denkt iedereen aan dit soort van wijdse landschappen. Nergens voel je je zo klein als in de grootse, wijdse vlakte van een van de grootste provincies van Canada, Alberta. Nu, we moeten daar eerlijk in zijn, je landt natuurlijk niet op deze prachtige vlaktes. Nee, je komt toe in Calgary. Welkom dus in Alberta. Alberta ligt in het verre westen van Canada. I, Ben Roelants, having just arrived, and will be duly exposed to exceptional amounts. Now at this point you have to start riding your horse. All right. Okay. Heartwarming, tongue loosening, back slapping, Western spirit. On a count of 3, I want you to take your hat off and want a big yahoo from you. Am I wearing this the right way, by the way? You are. No, I'm not. There we go. Okay. It has to be straight and down. It has to be straight. Two fingers off your nose. Yeah. Yeah. All right. Correct. Why are you guys so serious about the hat? It was a symbol that was brought in by a former mayor, and when dignitaries and special people would arrive in Calgary, there would be a ceremony and our mayor would present these people with a white hat. Nee, ze hebben me trouwens ook verteld dat mensen zoals Arnold Schwarzenegger en Janet Jackson deze hoed ontvangen hebben. Nu, daar zijn geen foto's van, dus het zou kunnen dat ze mij iets wijs maken. I'm sorry. Hoi! Jepla, de luchthaven uit, de wagen in en wij meteen naar hartje Calgary. Dat is de stad met de hoogste levensstandaard ter wereld. Take me down to the paradise city where the grass is green and the girls are pretty. Oh, won't you please take me home? Take me down to the paradise city where the grass is green and the girls are pretty. En daarmee liet ze steden als Hongkong en Dallas ver achter zich. Maar waarom is het hier dan zo goed wonen? Calgary is a beautiful city. We're right by the Rockies. Lots of work and lots of money. Lots of wonderful people here. People come from across the world just to see our mountains. Nu, ze hebben gelijk, maar in een stad als Calgary heb je nog één andere grote troef. Tel eventjes mee. My baby beside me at the wheel. I stole a kiss at the turn of a mile. My curiosity running wild. Voilà. 15 minuten. Ongeveer zoveel heb je nodig om van downtown Calgary naar de buitenrand te rijden, waar je kan gaan snowboarden of skiën in het Canada Olympic Park. Nu, dat is in de winter natuurlijk. In de zomer dan doen ze hier iets anders. Aan 140 km per uur aan een zipline naar beneden glijden bijvoorbeeld. Danny, are you ready? I think I'm ready to go, yeah. All right. Whoa. Did I get a hug before I go? Okay. Okay. Thank you, Liz. You're welcome. See you on the other side. Absolutely. All right. In 3, 2, 1. Can I go again, please? Yeah, baby. Calgary mag je vandaag een echte metropool noemen. Op 10 jaar tijd nam de populatie hier met 60% toe, alstublieft. Vandaag leeft er dus veel jong volk bij elkaar. Thank you. Thank you so much. Voilà. Dan reis je 5000 mijl over de Atlantische Oceaan, kom je in Canada toe. En wat krijg je hier bij de Canadezen? Chocolademelk, gemaakt van Belgische chocolade. Van Bernard Callebaut. Het is nog lekker en ook Belg. Ik denk niet dat zoveel mensen weten dat ik Belg ben. Want tenslotte hebben we altijd het product verkocht als een Bernard Callebaut product. Veel mensen denken dat ik dood ben.
En ze verschieten van, oh, een interview, hè. De man is stil levend. Maar het geeft een goede voldoening dat mensen zo enthousiast zijn. En de mensen hier zijn enthousiast. Als je iets speciaal doet, waar ze van houden, de mensen echt waar ze komen je feliciteren. Dank u van naar Canada gekomen zijn. Want voor ons is dat fantastisch dat in een olie-industrie dat we toch iets verschillend hebben. Kunnen de mensen van Canada zelf geen goede chocolade maken? Ja, want ik ben Canadees niet. Hot chocolate. Hey, cheers hè. En wij de stad in. Bernard toont me zijn meest geliefde plekken. Dus de stad is zeer jong. Hè. In 1900 was er 5000 mensen hier. En als ik hier toe kwam, was het nog altijd een provinciale stad. En nu is dat toch geëvolueerd in veel meer een wereldlijke stad, omdat er ook veel mensen van het buitenland hier komen wonen. Gedreven door de olie-industrie natuurlijk. En zo alles is enorm veranderd. Nieuwe buildings, overal wordt er gebouwd tegen de sterren op. Ja, het is enorm gegroeid in die 25 jaar. Bernard, ik denk dat dit de beste manier is om de stad te bekijken in zijn geheel. Waarom de toren? Normaal gezien is het zeker de beste plaats om te zien. Vandaag hebben we niet geluk. Het is, ik heb niet zo'n goede dag gekozen. Het is een laag wolkendek wat zeer abnormaal is hier. Normaal gezien heb je altijd de big sky, dat ze zeggen. Dus het is altijd open, een blauwe hemel. Ja, hoeveel dagen zon heb je hier dan? Rond de 320 dagen zon. Dus het is, als je komt, heb je altijd zeer veel kans om mooi weer te hebben. Het kan koud zijn, maar het is meestal zonnig. Koud, inderdaad. De zomers zijn kort en 's winters gaat de temperatuur tot ver onder het vriespunt. Maar dan nog begrijp ik waarom Bernard zo verliefd is op zijn Calgary. Dit is eigenlijk mijn favoriete plek, omdat je ziet alles wat je moet zien, dat is de rivier. Je ziet het centrum van de stad. En in de achtergrond, als het klaar is, zie je de bergen ook. Dus je hebt een heel goed zicht. Zeg Bernard, wat eten de mensen hier eigenlijk? Meer en meer chocolade. Dat is goed voor u. Dat is waar, maar ze eten ook nog iets anders. Fresh fried prairie oysters. Thank you. You're welcome. Prairie oysters. Prairie oysters. What kind of meat is this exactly, Jerry? Well, let me explain. Traditionally here, every spring when the baby calves are born, you have to brand them so you can identify which cattle are yours, and the little boys have to be neutered. Okay. So in case you didn't know that, you were about to eat testicles. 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 Here we go, first Here we taste. Ah, cheers. They're chewy. They don't have much flavor. I'd use Tabasco sauce on them. Yeah, I think they need spicing up a little bit. That's really good. Yes, very good. No, it's a bit dry. Let's be honest. I was going to say, yes, they are dry. They're dry. I mean, these are dry balls. They are dry. Well, Jerry and Arisha, thanks so much for having dinner right here in Calgary. You've been living here for, the whole of your lives. I was wondering what makes this city so exceptional, Jerry? The quality of life is very good. The recreational facilities are outstanding. You can, in the wintertime, there's good skiing, there's good snowmobiling, lots of activities. Summertime, a lot of people do the horseback riding, a lot of summer activities. So all in all, the quality of life here has been very good. In the wintertime, it's beautiful. It's fresh air. There's always fresh air because we get the winds clearing everything through. The only problem is you have to get prepared every day and take 4 seasons worth of clothes with you, no matter where you go. Really? Yeah, because that's Calgary. Oké, je kan er uren over blijven praten, maar je moet het zien om het te geloven. Ik heb de buik vol van de stad en begin eindelijk aan de roadtrip.
countryside van Canada is het eigenlijk vrij moeilijk om verloren te rijden, want je hebt maar twee types van wegen. Je hebt de wegen op de Noord-Zuidas en de wegen op de West-Oostas. En, daar moet ik nog bij vertellen, we hebben vrij grote trucks hier. Welcome to Drumheller. Yep, dit is Drumheller, een dorp zoals een ander zou je denken. Wel, ja, bijna. De plek is namelijk versierd met iets wat vreemde dinosaurussen. Je hebt er in allerhande kleurtjes, in allerhande maten ook wel, maar waarheidsgetrouw kan je toch moeilijk noemen. En het betere werk is te vinden hier in het Royal Tyrrell Museum. François, why Drumheller? Why did you find so many bones right here? Drumheller has the ideal combination of a very dry climate and very soft rocks. The rocks are really soft and they erode easily, so that reveals a lot of fossils. And the climate is really arid, so we don't have a lot of vegetation. So that means that we have maximum exposure of rocks and therefore maximum potential of finding fossils. How do you feel working with things that are dead? Well, my specialty is called paleoecology, so it's the ecology of ancient animals. So I'm interested in looking past the bones and trying to see or reconstruct what the animals look like, how they behaved when they were alive, but also the type of environments and climate in which they lived. En als je dacht dat alle wonderen de wereld uit waren, wel, dan hebben ze hier in Alberta ook nog een dinosaurus genoemd naar hun eigen provincie. It was discovered in 1884 by Joseph Tyrrell, after whom the museum has been named. Tyrrell was in the valley just looking for coal beds, and then he just climbed a hill and came across that dinosaur skull. The scientists who actually discovered Tyrannosaurus rex realized that the new dinosaur from Alberta was really similar to T-Rex but much smaller. So he decided in the same paper to name T-Rex and name the Alberta dinosaur Albertosaurus after the province of Alberta. François, just a small question. Steven Spielberg, was he right? For the most part. There are a few things that could have been done better, but overall, yeah, it was a very good movie. Here we go. Whoa. Ik wil het met eigen ogen zien. De zogenaamde Badlands. Oh. Dit is precies een maanlandschap. Als je hier ergens binnen wandelt. Het lijkt zo weggelopen uit een Star Trek film. Captain Kirk, where are you? We come in peace. Well, with such an extraordinary view, Brad, I can't understand why they call it the Badlands. Well, the Badlands, that term was coined by early explorers, the French explorers, and they called it les mauvais terres de traverser, so a difficult land to cross. It's a badlands in terms of agriculture and in terms of trying to travel, but it's very good lands in terms of finding fossils. Okay. 75 million years this has been sitting here and waiting for someone like you or I to look at it and study it. Touch it? Absolutely. How can you tell? You do have some kind of tests, Well, there are different tests. You can look at color and shape and texture is the best, but there's also the famous lick test. So, you know, if you're willing, what you can do is just place your tongue right there, okay, and just, you'll feel it kind of stick a little bit, kind of suction against your tongue. I get the feeling he's making this up right now. Just to make me lick a bone. Are you? No. No, okay. no. I'm gonna lick it. Okay. Well. Uh-huh. Oh, almost. Almost, but it sucks. Het zuigt zich een beetje aan je tong en daarom voel je dat het niet zomaar een steen is, maar eerder een bot of iets van die aard. Ik heb zo net aan een 75 miljoen jaar oud been gelikt. Dat is wel speciaal, moet ik zeggen. I just licked a bone, man. I know. A dinosaur bone.
what I find extraordinary is these, I mean, they look like piles of rock, but there's no rock underneath. Right. In Dinosaur Provincial Park, we've got a lot of different kind of landforms, and the hoodoo is one of the unique ones. On top is a hard piece of cap rock, so that could be a glacial erratic, but usually it's a chunk of ironstone. Okay. And then what that does is that cap protects the softer rock below from the elements, especially rain. And so over years, that cap rock becomes sort of on this pedestal of sandstone, and they'll get taller and taller, and eventually they'll fall over. Hoodoo is sort of a natural type of magic, so natural objects with spiritual properties. And that aligns well with what the First Nations people thought of them. And many of the Aboriginal people in this area considered the rock formations, and especially the hoodoos, to contain spirits. Alberta samenvatten in 15 minuten geeft toe, dat zou de provincie gewoon oneer aan doen. Ten slotte is het gebied maar liefst 20 keer zo groot als België. Daarom volgende week veel meer Canada met daarin big buffalo's, squaws en de chicken dance. Tot volgende week. Salut. Amazing Alberta. Adembenemend Alberta. Daar kan je uren over doorgaan. Zij die er ook maar niet genoeg van krijgen, surfen naar onze website 1.be.